En we beginnen met het bericht dat er extra geld gaat naar het CMC. Dat was een van de meest opvallende punten in de speech die de gouverneur gisteren heeft uitgesproken bij de opening van het nieuwe parlementaire jaar. De gouverneur spreekt dan de plannen uit van de regering Pisas. En wat betreft het CMC gaat er in de komende jaren tussen 2025 en 2028 een bedrag van in totaal 253 miljoen gulden naar het CMC. Dit extra budget is bedoeld om de zorgkwaliteit te waarborgen en de financiële gezondheid van het ziekenhuis te verbeteren. Het geld is verdeeld over verschillende posten en de minister van Financiën heeft ook een schema meegestuurd waarop te zien is welk jaar voor welke posten het geld allemaal naar het CMC gaat. Op die manier is het volgens de minister belangrijk dat het CMC voor de komende jaren in ieder geval weet wat voor geld het gaat krijgen en dat moet zorgen voor minder problemen.